Hallo allemaal en welkom op de vlog van dinsdag 28 februari 2017. Ik heb gisteren toch nog wat tijd gehad om een klein stukje van de vlog op te nemen van de 27e. En vandaag zijn we weer al de laatste dag van de maand. Ja, de maand is deze keer heel kort. Doe zeker een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn channel. Mijn naam is Lien de Reems en welkom weer op een deel van mijn leven. Ik ben nu richting mijn vrijwilligerswijk aan het rijden. Wat vrijwilligerswijk zeg ik nu. En mijn echt vastwijk aan het rijden. Voor weer wat geld te verdienen. Moet ook gebeuren. Want zonder geld kun je niet overleven. En ja. Ik heb dus gisteren echt heel veel gewerkt. Daar heb ik nog gisteren. Ja. Van gisteren heb ik dat dus nog allemaal uitgelegd waarom dat alles zo laat online is gekomen en al. En waarom dat de vlog normaal gezien niet ging online komen. Ik heb het allemaal daar al uitgelegd. Dus ik ga het ook nog een keer zeggen voor vandaag. Ik heb dus mijn website zitten te updaten. Ik heb nieuwspostjes gemaakt. Ik heb contacten gelegd met LAN-parties voor het sponsoring weg te geven, voor Steam Games weg te geven. Zodat ik aanwezig zijn op de Virtual LAN in de Vlaanderse Expo Hallen in Gent. Gaat er zeker eens naar hun website kijken. Want het gaat een mega event zijn van 5000 gamers. Dus inschrijven is echt de moeite. Ik zal het zo zeggen, het gaat echt ook de moeite zijn en al. Je gaat er geen spijt hebben. Maar je gaat wel spijt hebben als je niet zit gekomen. Ik zal het zo zeggen. En dan de Wave 2 van Sugarland. Versie 11.0 is ook uitverkocht. Dus de Wave 3 is nu momenteel bezig. Dus wees er ook weer al snel bij voor goedkopere ticketjes. Hoe hoger dat de Wave begint, hoe duurder dat ook de tickets daarvan worden. Maar nu ga ik nog even naar de gewone muziek luisteren. Ik hoop dat je er al hebt van genoten wat op achtergrond muziekje. Eindelijk heb ik het gevonden hoe het moet. Hallo allemaal. Ja, ik heb weer gedaan met werken. Ik ga straks dingen toe naar Centrale Kermis. Wat sfeerbeelden maken. Maar eerst ga ik nu richting thuis uit om njam te eten. En dan Centrale Kermis. Godverdomme, ik moest richting die kant zijn uitgereden. Ja, nu zit ik helemaal vast. Ja, kinderen op straat moeten voorzichtig zijn. Ze zijn ook nog buitenlanders. Kijk hè, ook met de parkeren, hè. Daar ga ik nu ook eens even op terug inkomen. Ik zie hier nu een plaatje, dat zet ik nu al met een pinker al aan. En niet als ik langs een andere auto al stilsta en dan pas met een pinker aandoen. Nee, ik doe dat al tevoren aan voor de achter mij te laten weten. Kijk, hier is een parkeerplaatje, ik ga mij daar nu parkeren. Zo moet je dat eigenlijk normaal gezien doen. Dus ik ga zoiets naar Centrale Kermis. Yippie-kajee, motherfuckers. Wat sfeerbeelden weer al voor jullie maken. Nu is de kermis ook open. Dus dat is echt altijd heel mooi. Zebrapad. En hier zijn zebrapaden genoeg. Oh, damn you, die beschok me.
Ja, ja. Dus verwacht u nog maar ook hele mooie beelden vandaag. Omwille van dat het gisteren mij toch niet zo goed is gelukt om heel mooie beelden te maken. En we hebben hier een geweldige nummerplaat. Ik ga het u even laten zien. Ik ben thuis aangekomen. Ja, je ziet het. Dan pak ik ook mijn camera weer om mee. Hup, staat er een. En ik heb pas vallen. En nu eat the state. En dan ga ik nog bezien. Ik ga het een beetje overleg doen met mij, ook met mijn ouders. Ik ga misschien dan nog wel naar Sint-Truiden kermis. Hier staat mijn moeilijke. Yay! Waar ik altijd mee rondrijd. Jawel, ook naar evenementen toe. Zo ga ik binnenkort naar Ilan in Brussel. Deze weekend waarschijnlijk. Als ze hebben mijn logo op hun website hebben geschreven. Hopelijk. Allee, tot straks. Ja, voeten vegen. Ik ben nu in Sint-Truiden aankomen voor wat sfeerbeelden te maken van Sint-Truiden kermis. Ja, carnavalskermis. Ik ga nu eerst kijken als ik... Ja, natuurlijk moet betalen voor het parkeren. Ik ga eens even eerst kijken. Hop, zet er een entree op. We gaan maar eens kijken, hè. Vanaf welk uur dat het gratis is. Verplicht te gebruiken tot 18 uur en het is nu 18 uur 27, dus het is niet meer gebruiken. Voilà. Dan weet ik dat dus ook weer al. Dan gaan we mijn batterijken ook meenemen. Stel dat ik zonder stroom val,
En ook natuurlijk met een selfie stick voor heel mooie beelden te maken. Ja, ja, allemaal voor jullie, YouTubers. Echt waar, allemaal voor jullie. Oh ja, ik was mijn sleutels aan het zoeken en die zit ik gewoon in mijn mond. In mijn mond, in mijn mond. Voilà. En nu op naar de kermis, maar eerst mijn jas te doen. Tot zo. Hier de eetjes, de eendjeskraam, de schietkraam. Dit is de Sint-Truiden kermis van carnaval. Hier, dat is zo ook eendjes en touwtjes trekken. Dit is de Explosion. Maar er is echt weinig volk hier op Sint-Truiden kermis, jammer genoeg. Echt, zie dus hoe leeg dat het is. En hier staat gewoon een kermis. Ik vind het jammer. Ik ga mijn selfie stick iets verder uittrekken. Dan kan je nog mooiere beelden maken. Dus mee naar onder. Ja. Hier de Tokyo Express. Maar op Hassel kermis maak ik van de Tokyo Express een on-ride filmpje. Hier krijg je de Luna Games. Er zijn ook mooie prijzen mee te winnen hier. We gaan hier straks winnen natuurlijk. Nu is het open. Dan kan ik hier ook beelden van maken. Kijk eens. Oh, ik heb het de Pikachu gevonden. Ik heb Pikachu. Hier Minions. Heel schoon. Er zijn echt heel mooie dingen hier te winnen. En deze Lunapark. Lunapark Luna Games. Luna Games. Oh, ik dacht dat hier eerst een draaimolen was voor de kinderen, maar het is een paardending. En hoe noemt het? Ponyrama. Ponyrama. Dan heb je hier ook nog een eentje. Ik ga niet lang blijven over op de kermis. Ik wil gewoon wat sfeerbeelden maken. Hier dat van de brandweer. Hier voor door te lopen. Hier de mini-botsautocus voor de kinderen. Hier de Golden Gate, waar ik vroeger heel veel binnen zat. En ook nog altijd punten van heb. Ik moet dus eigenlijk eens gaan bevragen als de punten van 10 jaar geleden nog geldig zijn. Ze hebben hier ook zo van die dingetjes waar je je stonnetjes zo moet insteken. Zo verschillende kasten. Nee, als je snoep wilt. Altijd stuk, zeker. Hier de rups. En één ding, dat is nu naar één persoon toe van Funfair. Echt wel crazy als je nu al naar de kermis gaat. Zo koud! Hier dan ook nog voor de kinderen. Een hele mooie vikingschip. Die zelf ook nog gewoon zelf beweegt. Heel schoon. Heel schoon. Hier heb je dan weer al een nieuw. Dus we zitten hier nu in New York.
ook weer zo voor geld zo in te steken, ja, jetonnetjes zo in te steken, waar je dan zo wel punten kan winnen. Maar dat is echt de drukste van je walsen. Hier de kamelen derby, maar niet de mijne, jammer genoeg. Dan heb ik hier weer al een New York City. Dat is New York City? New York City? What the fuck? Twee keer een New York City. En dan heb je daar ook nog trampolines. En dan hier. Dat ik het ook wel op als het kermis staat. En dan hier weer al een heel mooie schietkraan. Shooting flies. Dan heb je hier weer al voor de kinderen. Er is echt heel veel voor de kinderen. Een rol van ja, kermis, dat vind je eigenlijk met je kinderen. Vind ik het. Maar er moet toch ook wel wat attracties zijn, ook voor de volwassenen. Hier heb je dan nog zo'n eendjeskraam. Voor weer al zo wat eendjes te vangen. Hier heb je dan weer een schietkraam. Ja, ik heb pas gegeten, dus ik ga nu niet extra eten. En dan hier nog een frituurtje. En hier de bosauto's. En dit moeten we ook eens in België maken. Rocket League autobosauto's. Dat gaat. Want er bestaat al een foto van. En dat maakt me misschien wel plezanter. Yeah. Oei, ik ga even laten focussen. Dan heb je hier weer een schietkraam. En dan heb je hier de PlayStation. Dan denk je, daar gaat veel PlayStations binnen staan. Terrara. Oh ja, daar zie ik heel leuke spelletjes. Daar ga ik wel eens eentje van doen. En dan eens even eentje doen. En eens even kijken. Dat doe ik heel graag. Checkpot. Om 2427. Dat is nog niet hoog. En dan gaan we eens hier eens kijken wat de checkpot hier staat. Checkpot 5000 tickets. En hier staat de checkpot op 300 en op 200. Dat is eigenlijk nog niet hoog. Zal ik zo eentje doen? 8 credits. Ja, we gaan zo eentje doen. Even geld nemen, natuurlijk. Voilà, een stuk van een euro. Gaan we hier insteken. We hebben 4 credits nu. Daar staat het op. En dan moeten we dat proberen daar in het midden te krijgen. Oké, okay, good luck. Nee. 3 tickets. Daar komen de tickets uit. Vijf tickets? Jawel. Allee, ik heb een bonus shoot. Ik heb geen credits meer, dus ik kan nu de punten in wisselen. Wat blijft? Hoe was het? Ik ben een YouTuber. Ja!
Hey, ik kom niet op die video. Dan maak ik je gewoon, dan blur ik je gewoon. Ja, scanning of privacy. Met blurren niet, hè? Nee, dan maak je daar een zwarte kader van. Dus daar doe ik niet moeilijk over. Als mensen dat zeggen, dan doe ik dat ook. Hey, abonneer op mijn channel, zal ik zeggen. Ik doe saving evenementen. Voor de lampad, kennen jullie dat? Dat je met heel veel computer games te samen op één locatie. Maar dat wordt ook wel porno gekeken, dat weer al wel. Allee, we gaan deze slotmachine gebruiken. We gaan kijken als we hier die checkpot kunnen vastkrijgen. De checkpot is gaat lukken. Er valt dus eigenlijk niks vallen. Een hele mooie hint. Wacht met het insteken als hem volledig terug er tegen de achteraan is. Dus nu. Dan vallen die nooit hierop. Nooit. Ja. En het... Allemaal blijkbaar dus niet. Ze vallen bijna en daar heeft wel iemand checkpot. Nee. Hier en daar liggen de punten. Maar je moet zelf eens kijken wat ik met de punten doe. Gaat het ons nog eens lukken? Nee. Dus we hebben nog 3 kansen. 3 kansen. En hopla. En deze gaan we gewoon eens hier eens voor de lucht. Kijken als het valt.
En heb ik wereldcoins of niet? Nee. Dus ik heb eigenlijk amper even te spelen. 1000. 1025. Ja, dat zou het wel weten. En kijk zelfs wat ik doe met de punten. Het begint echt de kermis heel mooi te worden. Zie je, dat is allemaal flikkerlichtjes. Maar jammer genoeg gaan ook wel nu de kinderattracties toe. Dat zie je. Voilà, de draaimolen gaat toe. Het is gedaan voor vandaag. Maar dat vind ik nog altijd het grappigste, hè. Die vikingboot vind ik echt toppie. Goed gevonden. En dan hier, de kleine gedeelte van de kamelenderby. Niet de kamelenderby waar ik altijd speel in Hasselt of ergens anders. En hier zijn de mensen weer al. Ik moet pleuren. Ah, blijkbaar niet, want ze staan niet in beeld. De trampolines zijn al in elkaar geschoven. Dan heb je hier nog een paar attracties. Tot plop! En nu ga ik terug naar huis toe. Ik heb wel wat sfeerbeelden van de kermis. Maar jammer genoeg heb ik niet alles kunnen filmen omwille van ik werd dus achtervolgd door, ik ga het eerlijk toegeven, door YouTube-haters. En dat is echt niet fijn. Dus ik ben nu momenteel aan het maken dat ik hier uit Sint-Truiden ben. Want ik heb op mijn channel gezegd. En ik ga je één ding zeggen, mijn channel die hangt volledig op mijn auto. Dus dan moet ik hier wel maken dat ik hier uit Sint-Truiden ben. We gaan rechtdoor. Oh man, ik heb het ook koud. Dat is ook echt goed afgekoeld buiten. Als ik ze nu niet tegen ga komen. Oh, de kermis is ook alweer al aan het sluiten. Ja, ik was even stilgevallen. Echt heel slecht momenteel gemaakt hier in Sint-Truiden. Sint-Truiden is een en al doolhof geworden. Omwille van dat ze hier ook redelijk veel aan het werken zijn. Aan de wegen en al, wat verbeteringen en al.
Dus dan moeten we wat de wegenomleiding volgen. Maar ik ken hier ook wat de baan per geluk hier in Sint-Truiden. En deze vormer rijdt hier maar amper godverdomme 20 km per uur, waar je godverdomme 50 km per uur mag rijden. En die achter mij heeft echt zijn varen of zo aan. Want zie, dat is hoeveel verlichting. Ik ga dat even zo moeten doen dan. En jullie zien dan mij dan beter. Kom aan. Up, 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 up. Ik moet rechtdoor. En dan moet ik ze beetje naar die kant gaan. Naar de passagierskant. En dan ben ik bijna al uit het centrum van Sint-Truiden. En het is nu nog groen. Yay! Maar als ik aankom, is het oranje en rood. Want ik zie dat het manneken al op rood staat. Daar ga ik naartoe, door oranje, voilà. En nu is het rood. Ik ben niet door rood gereden, mensen. Ik ben echt niet door rood gereden. En hier is ook een zebrapad. Bij zebrapad rem ik altijd af. Echt waar, rem ik altijd af. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de sfeerbeelden van Sint-Truiden Kermis. Merci ook weer al een lunenpark waar ik gratis jetonnetjes heb gekregen. Dankjewel ervoor. Jullie gaan sowieso een ding krijgen van mij. Een vermelding. Ik moet nog eens te goed kijken bij de foto's. Hoe jullie exact noemen. Jullie krijgen sowieso na mijn vlog gaan jullie ook de foto zien van de lunenpark. Dan heb ik ook nog een kleine verhaal over de pony rides. De pony rides, ik ga je één ding zeggen, de ponies die worden echt heel goed behandeld. Ik heb filmpjes gezien hoe de camion en alter uitziet. De camion. En ja, ik zeg het, subliem. Dat is zo gelijk een lunaparkwagen, die klapt zich gewoon zich uit. En aan de ene kant heb je 4 stallen, aan de andere kant heb je 4 stallen. Dus 8 stallen in totaal staan daarin. Dus een mobiele stal. En dan hebben die nog een eigen stal bij hun thuis, hier in Sint-Truiden. En die hebben ook verschillende weides in Sint-Truiden. Dus ik zeg jullie, die ponies worden echt heel goed, maar ook echt heel goed verzorgd. Dus dat is, ja, ik snap niet waarom dat er zoveel commotie rond is van, ja, maar die worden zo mishandeld, die moeten altijd in rondjes draaien. Die ponies, die weten sowieso niet beter, dat is hun werk, dat is hun job. Dat weten hun ook. En na hun werk weten de ponies dat ze ook altijd beloond worden. En ik zeg het u, ik heb dus ook gesproken met die man, chapeau. Die man was echt heel vriendelijk en sociaal. En nu ga ik richting naar huis toe. Hier zit nog steeds een kende Volkswagen. Een boot! Dat was dus een boot. Voilà, ik kan nog wel wat naar muziek luisteren. En ik ga nu de outro doen terwijl ik aan het rijden ben. Heel veel bedankt om te kijken. Vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen. En vergeet mijn channel niet te liken of te abonneren. Want elke dag doe toch mijn. Ik probeer altijd mijn best te doen, mensen. Ik probeer altijd mijn best te doen. Voor elke dag een nieuwe vlogje online te krijgen. Ik weet het, het is nog niet zo goed aan het lukken. Ik dacht dat ik daar ginder iets blauws zag, maar dat was niet zo. Nee, dus ik probeer echt elke dag mijn best te doen om een nieuwe vlog online te krijgen. Maar ik moet nog daar een ritme in krijgen.
Oké, we zitten bijna al op de 150ste vlog, Dimitri. Ja, ik weet het. Dan moet je toch al beginnen te weten hoe je dat moet inplannen. Ja. Oké, dat is wel waar. En die voor mij heeft weer geen pinker aan. Dat is weer al dus een optie. Dus als ik er tegen zit... Het is weer al een vrouw! Het is weer al een vrouw! Ik ken niks tegen vrouwen. Wat zeggen ze nog meestal, de mannen van de vrouwen als ze aan het stuur zitten? Pas op, een vrouw aan het stuur is bloed aan de muur! Maar ik vind het allemaal zo overdreven. Maar ja, ik ga jullie nu laten. Ik wens iedereen nog een leuke dag toe. Ik weet niet wanneer dat jullie juist kijken naar mijn vlog. Maar dankjewel voor weer al voor te kijken naar deze lange editie van de vlogske. Ik ga ook meer in de toekomst ook zo van deze vlogskes doen. Dus meer dat ik naar buiten wil gaan komen. Kijk, het is nog altijd winter. Het is nog altijd koud. Maar... je moet het ervoor over hebben als je voor YouTube wilt werken. Dus, en dat wil ik ook.